Ik heb heel veel kunst gemaakt. Maar als je me vraagt wat betekent het voor je, dan moet ik er echt even over nadenken. Ik wil je gewoon tekenen. Dat is dat je bijna zoiets hebt, je fietst door, maar je fietst weer terug. Dat gevoel moet je hebben. Dus er moet iets zijn wat je triggert. Wat je bijna, dwingen is een groot woord, maar je ertoe zet. Het moet een soort noodzaak zijn, dat is het woord, om het te maken. Op dat moment. Hij ligt in het midden. Ja, volgens mij ligt hij hier. Een stapel papier op de grond. Een model voor je op de grond. En zelf op de knieën. En je begint te tekenen. En een paar uur later heb je gewoon heb je het werk. Ja, je verliest jezelf ook. Je bent ook niet meer bewust van tijd en plaats. En je creëert. Je bent gewoon aan het flowen. Als je op de vloer werkt, dan ben je veel meer één met... ik weet niet, ik voel me meer verbonden ook met het papier, met het werk, met het model. Je bent ook op dezelfde hoogte, dus niet het model zitten en dan de kunstenaar die van achter een ezel een beetje toekijkt. Maar gewoon heel een beetje een soort oergevoel of zo, dat krijg je dan ook wel. De seks en de naaktheid, dat is meer een tool. Dat is een tool om tot die expressie te komen. Maar dat is niet een doel op zich. Absoluut niet. Nee, dat is meer een soort noodzaak om tot die esthetiek te komen. Dan ben je zo letterlijk open en bloot voor elkaar. Dus dan leer je elkaar wel kennen. Dan zie je juist de dingen die je normaal niet ziet als je met iemand even een gesprekje hebt. Je hebt het samen gemaakt natuurlijk. Zonder model geen werk. I met Fiker at the No Man's Art exhibition opening. He told me that he's an artist and showed me some of his work. And he said, would you be willing to model for me? And it's something that I never really thought I would do. I want to have a good time and in the end have a really amazing piece of art. Hello? Hi Fiker, it's Caspian. Caspian, come in. Fiker, onderhand dat je met hem praat, fotografeert hij. Hij gaat de straat op, ziet een jongen, vraagt of hij een foto mag maken, dat is het contact. Eenmaal thuis tekent hij, fotografeert hij, onderhand dat hij met de jongen communiceert. En alles gaat klik, klik, klik uit de losse hand. Nu is het leuke ervan, het zijn nooit laffe foto's. Fiker maakt 1000 foto's. En dan kan hij net ertussen zitten, dat hij net die spanning heeft. En dat is zijn manier van communiceren, contact Precies, maken. dat is het voordeel van, als je een fototoestel op je buik hebt hangen, dan heb je toch eerder contact, met jou dan als ik je maar zomaar aanspreek. Ik bedoel, dat geeft toch dus het is nog een soort excuus om makkelijk met mensen in contact te komen. De kunst is het resultaat, maar eigenlijk is het gewoon zijn manier van met de mensen omgaan en communiceren. Net als Fiker op straat tegen een jongen oploopt en een fotografeert, zo lopen wij tegen een foto op. Ja, precies. Dat is het. Ja. Zoals ik hem getekend heb, zo heb ik hem denk ik ook ervaren als model. Heel naturel. Gewoon echt, alles ging vanzelf. Echt, iedere tekening, met iedere pose kwam weer een andere tekening. En we hebben ook gewoon gesproken tijdens het tekenen. En ja, het was gewoon, het flowde gewoon. Ja. The way that he drew so quickly, how he interpreted all the shapes of my body so quickly and so accurately, just picking up on the smallest curves and lines. That's what I was amazed by. De energie is altijd anders. Dan kan je, weet je van tevoren ook niet. Het is gewoon ook een soort podiumvrees of zo, dat je van tevoren echt niet weet wat je gaat doen. En in het begin dan moet je ook echt op gang komen en ja, dat is gewoon doorwerken. Weet je, maar iedereen wil weten wie die is. Alleen soms kan het niet.
Ik heb toen op een gegeven moment gedacht van ik ga niet zoeken actief meer. Ik ga met mezelf aan de gang, gewoon met wie ik ben. En dat is zeg maar wel dit. En als je al je tijd alleen maar aan het zoeken gaat besteden en je vindt ook nog eens niks, nou ja, hoe teleurgesteld ben je dan aan het einde van de rit? Je moet het zien als ik zoek niet, ik vind. En je vindt het in je werk. En dan kan je misschien ooit wel diegene vinden van wie je bent. Maar misschien geeft dit wel meer antwoorden dan diegene. En het werk gaat er helemaal niet over als je het ziet. Maar ergens zit het er wel in. Dus daar heb ik dat al geleerd. Om dingen te sublimeren, zeg maar. Iemand die gevoelig genoeg is. Of iemand die misschien iets ervan weet. Die ziet het. Of die voelt het. En dat is genoeg. Zo. Als ik moet kiezen morgen. Ik heb die keuze al gemaakt. Ik denk dat het toch voor mijn werk is. Voor mijn kunst. Ja, dat ben ik.